is Mrs. Macquarie's Point. Het mooiste uitzichtplekje van Sydney uiteraard. Waarbij je de skyline en de Harbour Bridge en Opera House en alles perfect gaan zien. En dan zou hier de skyline van Sydney achter mij. Traveling in a fried-out combi on a hippie trailhead full of zombies. I met a strange lady, she made me nervous. She took me in and gave me breakfast. And she said, do you come from a land down? Zit er weer dan. Even neergestreken bij een trash in de Royal Botanic Gardens. Tussen alle bezienswaardigheden om even lekker een biertje te pakken. En het is weer tijd om door te gaan. Ik denk dat ik nu even de ferry ga pakken naar Manly. Manly is een net een stukje daar verder. Zoals jullie al maar hebben kunnen zien, heb ik vandaag de dag doorgebracht op het strand, grotendeels. Vandaag een dagje op stap met Paul, een oud huisgenoot van mij. En hij heeft even een Porsche 911 Carrera S geregeld voor een dagje. Dus we zijn nu een rondje aan het draaien daarmee. You ready? Vrijdag vandaag, de eerste week in Sydney, zit er praktisch al weer op. Vandaag een beetje rondgereden in een Porsche. Dat is op zich niet verkeerd. Zometeen even lekker een biertje doen om het weekend te vieren.
wat ik heb goed ingeluiden, zeg maar. Ja, het is nog steeds hier ongeveer 30 graden. Dus wat dat betreft wordt het niet heel veel minder. Maar dat is nu tijd voor weekend. Jij van Sydney tot nu toe? Zijn gangetje, hè? Gaat zijn gangetje? Gaat zijn gangetje. Nee, super. En gaat Melbourne dit overtreffen, denk je? Ik denk het niet. Het is een mooi evenement op de planning. Dat wel. Nou, lekker man. Een Veronetje bij het Opera House. Met een mooi uitzicht op de brug. Vanmiddag staan de Rocks, mama, in Amsterdam straks. Dag, zitten we erop. Sydney heb je ook dus veel van dit soort buiten zwembaden die vlak aan de zee liggen. Zoals deze. Waar veel mensen in zwemmen en die ook gefilterd worden door de zee zelf. Nou,
plek waar we... Welke dag is dit? Hoeveelste dag? Ik weet dat ik niet eens. Waar we de dag af gaan sluiten. Met een mooie zonsomgang. Er steeds wel veel rook, maar... Maar ja. Doen we niks aan, hè? De mooie zonsondergang hier zo.